Meester de Games 23. Ik ben Jar Jar Binks en vandaag gaan wij de nieuwe Lego Star Wars aflevering doen. Nee, oké, maar goed, we gaan even Command Stone zijn. En we gaan dus even weer verder met onze jacht naar Dooku natuurlijk. Logisch. Oké, goed. Wel, hij is nu helemaal naar Quell gegaan. Geen idee hoe hij daar moet, op bij Jedi Crash. Is dat niet bij die rare wezentjes? Bij die Ewok-achtige... Nee, niet die Ewoks, die aap-achtige wezens. Nee, in ieder geval. Nee, we zullen weer zo'n Star gevecht. Wat is dit nou allemaal? Oh god, waarom moet er altijd gevecht worden in de ruimte? Ik word helemaal simpel van. Ah, ik heb dat al een keer gedaan, dus ik weet dat ik nu met een gunship of zo moet ik helemaal zo rond gaan vliegen en alles. Dat is echt wel zo niet interessant. Ik hou wat meer van die games die echt wat meer op de grond zijn en zo. Maar ja, dit is kennelijk een levelachtig dingetje. Waarmee we heel veel in de soort gevechten moeten doen. Van die grote ground gevechten met van die kanonnen en zo. En ja, van die luchtgevechten, waar je dus een schip bent. Nou ja, ach. Zie je? Wist ik het toch? Oké, boost wanneer ik aan het vliegen ben. Oké, kan ik ook omhoog hier of zo? Ja, dat kan niet. Oké, wel, ik moet de watersproeiers aanzetten. Oh, dit is wel een heel leuk level. Want je moet niet alleen op de grond, je moet ook zeg maar op een schip zo. Oké. U moet even landen hier, zo. Oké. Zo, goed. Nu zijn we op de grond, zeg maar. Oké, want nu moeten we, als het goed is, eerst even droidstone maken. Even opbokken jij. Jij ook even opbokken. Ga je maar even daarheen. Oké. Goed, nu moeten we even hier naar boven klimmen. Oké, dat was een mooie special ability. Oh, wacht. Was het niet... Ja, en we zijn buiten. Of boven in ieder geval. Goed, even kapot maken, want nou ja, we kunnen wel wat geld gebruiken. Dat vind ik ook zo cool in die Lego games. Je kunt gewoon alles kapot maken. Dat is gewoon echt de master. Kapot. Ik wil het kapot maken. Oké, goed zo. Dit even naar beneden doen. Gaat dit open. Oké. Oh, we hebben geld en zo. En een miniket. Alleen daar kan ik niet heen, want ik ben een persoon. En die kan niet tegen vuur. Ik weet niet of een droid tegen vuur kan. I don't know, maar ik moet dit hele ding gaan duwen. Kennelijk dat hele stuk... Ben je helemaal simpel van wat? Oké, zo. Is dit nu voor meuk? Goed, gaan we met de force. Zo, dat gaat een stuk makkelijker. Oké, dat is één watersproeier. Oké, dit gaat goed. Deze aflevering zal wat korter zijn, want ik weet voor de verandering hoe je dit moet doen. Dus ja. Tjung, oké, kijk eens even wat de skills hier zo. Oké, kijk nog even een mooie skills hier zo. Gewoon even mooi al die lasers terugkaatsen naar die droids allemaal. Ik wil er nog eens even uitproberen. Jee, dan kun je met die force helemaal doen en zo. Ja, jij ook dood. Oké, weer een gunship. Auw, wat? Kut aap. Oh, boom. In je bakkes. Moet hij snel weg. Hallo, het is toch uur om in zo'n schip te komen, of niet dan? Wat? Oh, lekt het weer of zo. Oké, hier kan ik... U of zo? Ja, dankjewel, oké. Even mooi hier vliegen zo. Kijk, ik moet hier ook even landen natuurlijk. Oh mijn god, jullie zijn naar space met me allemaal spassies doen hier. Oké. Oh, die zon in mijn gezicht, ben ik simpel van hier op dit uithoekgeval. Oké, ja, hoppakee, oké. Tjaka, tjaka, boom. Gaat toch dood, mens. Oké, wauw, oké, dit is epic. Oké, dit is nieuw, dit is echt fucking nieuw, dit wist ik niet dat dat kon. Maar oké, I'll take it. Interesseert me niet zoveel dat dat kan of niet. Echt, die droidjes zijn gewoon eerie gewoon. Dat gaat toch dood, mensen. Zo heel simpel van die. Oké, goed. Oké, waar moeten we precies heen? Even kijken, we moeten altijd de muntjes volgen, dus... Oké, we gaan hier dus niet goed, oké. Ook maar een beetje verspringen en alles. Even die droidlezers allemaal ontwijken hier zo. Oké, wel, dit is gewoon juking skills. De jukes! Ik word nu helemaal gejukt en zo, zou Joran nu zeggen. Nee! Wacht, ik ga even uitproberen.
Jee, gedoet. Gedoet. Goed zo. Jij ook, mooi zo. Je hebt goed werk geleverd, maar ik maak je alsnog dood. Even kijken, waar moet ik heen? Where do I need to go? Oh, ik was wel goed, oké. Okay. Lees wat even uitdoen. Oké, okay, even lees wat je uitdoen. Oké, okay, goed. Hier naartoe, hier naartoe. La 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 la. Oh mijn god, ik moet dit ding hebben, of niet soms. Oké, okay, nice. Kapot. Even kapot maken, oké. Okay. Goed, dat gaat nog niet echt heel goed. Even kijken. Oh ja, nu moeten we dat met dat laserzwaard snee geval. Kijk, dit is zo cool. Kijk, la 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 la. Holy shit, komt een groot ding aan en alles. Kijk, dat moeten we even aanzetten. Alleen dan moeten we eerst nog even wat fancy shit hier doen. Even bouwen. Ja. Uiteraard. Right. Oké. Okay. Hup, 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 hup. En nu doet alles zoals goed is. Oké, okay, wel, dat is nog een waterspuit. Very, very nice. Oké, okay, wel, nu moeten we weer terug naar het schip en dan moeten we als de wieder weer gaat terug. Als de opname uitvalt, bedenk ik me nu net, mijn schijf die is dan vol. Want, nou ja, ik heb echt enorm veel Left 4 Dead en alles opgenomen, dus... Het kan komen doordat mijn, ja, schijf vol is dat de gameplay weggaat in één keer. Maar ja, daarom probeer ik nu ook een beetje fort te maken met dit ding. Holy shit, oké, okay, dat was gewoon epic. Oké, okay, okay, goed, nu moeten we even kijken. Follow de muntjes. Even kijken, oké, okay, hier moeten we even volgens mij. Wat een prop droid, wat doet die dingen nou hier dan? Die is van Empire. Wat een prop droid hier, mag ik even uitleggen? Oh, dat is een van de vijf. Oké, okay, lockets. Easter eggs. Die hebben toch allemaal op tegen droids hier gewoon. Ah ja. Eerst jij, oké. Okay. Nu jij, oké. Okay. Even ommaaien. Oké, okay, nu jij. En nu jij nog even door hier. Kom op, Ronald, je kunt het. Weer een hartje erbij. Oké, okay, nou, wat moeten we dan doen? Ik denk dat we hier naartoe moeten. Maar ik weet niet zeker. Ja, hier moeten we heen. Kijk, muntjes. Geld. Is altijd nice, even geld mee pakken. Zo. Je moet hier in. Jawel, in de Republic ship. Kijk, en nu moeten wij weer zo'n speciaal fancy smancy iets doen hier. Oké. Okay. Moeten we het ding weer overhalen. Zo, dan hebben we nog een waterspuiter geactiveerd. Oké, okay, nice. Wel, dit hebben we dus gewonnen. Wat moeten we nu doen? Volgens mij moeten we nu terug naar een van de schip of zo. Ik denk zo. Moeten we terug naar een schip? Oké, okay, ik neem nog steeds op, oké. Okay. Even niet aanstellen nu. Hup, in dat schip met de meuk. Oké, okay, yes, yes, mooi zo. Oké, okay, wat nu? Oh, nou, de cruiser gaat dus nog kapot. Dus alles voor niks. Ja, en ik heb het ook zoiets van, nee. Ik had ook gewoon lekker in een warm bad kunnen liggen, maar nee. Ayla, die moet weer gered worden hier zo. Wat zit die klode te doen? Is een beetje de Playboy te lezen. Nee, nee, oh, grapje. Jee, dat ding, dat heb ik ook. Republic Frigate. Oh, die droids die zijn zo cool. Nee, kijk, die vliegt zo'n kloon daarheen met het schip zo. Ook, ja, dat ding gaat echt zo snel ook, hè. Voor jezelf. Jee, trekstraal. Die kloon helemaal boos. Geen idee. Oké, okay, dan moet ik de kloon gaan redden dus. Oké, okay, shift the jets. Och, dan moet ik met die protonbommen weer gaan werken waarschijnlijk. Moet ik eerst weer gaan landen, moet ik die protonbommen weer gaan activeren. Jongen, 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 jongen. Land met de shit. Oké. Okay. Moet even gaan lopen. Loop, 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 loop. Waar de fuck moeten we dan langs als het allemaal dicht is hier? Oké, okay, wat? Dat kun je met de Force doen. Oké, okay, civiliseerd. Wauw, Anakin is echt gewoon machtig met de Force. Kijk,
Kijk, nu kun je zo'n hendel. Kun je gewoon dit, bam. Kijk, daar hebben we die proton dingen weer. Oh mijn god, die gunship is er verlept uit. Oké, okay, en nu moeten we de gunship, het protonbommen doen voor de ja, uitschakeling van Trekstra, zeg maar. Dat was heel goed neer de gans. Altijd als ik een spel van maak, zeg ik altijd was heel goed neer de gans. Kijk eens even, dat is gewoon pro heet, daar zo. Even kijken, goed. Nou, klontje, je bent vrij. Hup, vliegen met die meuk goed zo. Oké, goed. Nee, toch, moet ik dat ook nog allemaal gaan doen hier? Jongen, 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 we moeten alles doen hier. Dan moeten we helemaal goed gaan aanvliegen en alles. Zo, hup, landen met dat ding. Zijn er allemaal droids op het schip? Ah, oh, oké, okay, kill is echt niet dood of zo. Oké, okay, oh nee, moet ik allemaal die droids dood gaan maken, oké, zien we de jets. Hup, dat zijn er al drie. Vier zelfs. Brood om dingen, hoe je met die simpel gaat doen. Ja, dat is nog één. Hup, nog één. Wacht, we gaan het gewoon even op de nieuwe manier doen zo. Ik ga het doodje. Nou, hup, dan doe ik het al zo. En dan, huppakee, even kijken, waar is de volgende? Hup, jij ook even dood. Nice, goed. En nu? Oké, daar hebben we Ayla en naar Klonkommander Bly. Oké, en nu? Mag ik een beetje uitleggen? Wacht, moet ik dit kapot maken of zo? Oh nee, dan moet ik die kloon doen natuurlijk. Goh, dan moet ik weer een stuk gaan lopen hier. Hoppakee, oké, kom op. Ik ga die Klonkommander zijn. Lekker met een geweertje zo. Dat is een Jedi. Kijk, dit willen we dus. Dat geld, dat is echt gewoon veel waard. Ik ga die box niet kapot maken, want ik wil gewoon een beetje haast maken nou, want... Het schip dat staat wel op instorten dus, en dat was een beetje een ongemakkelijk stilte. Hoe moeten wij allemaal in dit passen hier? Hoe moet dit? Is niet mogelijk. Wat nu? Mag ik dat even weten? Moeten we hier gewoon aankomen vliegen ofzo? Moet ik niet iets doen ofzo? Johan Jenkins, oh met u. Oh, je moet vliegen naar de ding, oké. Okay. Oké, okay, dat gaat gewoon epic worden. U. Oké, okay, nou Ayla gaat het ding besturen. Oké, okay, wauw, het zijn spookjes kennelijk, oké. Okay. Moet u even netjes ontkoppelen, oké, okay, naar beneden doen. Oké okay, dan. Goed, en nu? Wel, ik mocht dat ding nu eindelijk een keer gaan besturen hier. Oké, okay, goed, en nu? Wel, ja, wat voor die proton dingen? Kom op, goed. Go! Zullen we even fort maken hier? Moeten we zeker even van het schipje weer kapot gaan maken of zoiets. El boost. Oh wacht, ik zie al wat we moeten doen. Ja. Boep, zo, dat is de trekstraal van dat schip. Oké, okay, kunnen we daar mooi inlanden. Landeren, nee landen, oké. Okay. Nu moeten we even hier mooi u onder doen. Kijk, dan landen we mooi automatisch. Jee, wat is dat nou voor iets? Wat? Helemaal niet eens een achteruit. De kin. Die kloon. Oh god. Oh, prachtig. Oh, prachtig dit, echt serieus. Ik hou van Lego games. Yes! We hebben dit level verslagen. Om nom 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 nom. Goed, we hebben Ahsoka. Ahsoka Tano. En we hebben Ayla Secura. Oké. Okay. We hebben Commander Bly. Ook nice. Wel, onze minifigure collectie begint daar te groeien. Dat is nice. Hier hebben we de Republic Gunship. Dat is mooi. Dat is very, very nice. En we hebben ook nog Republic Frigate. Oh, waarom hebben we die nog niet? Die vind ik leuker. Zitten we geen kanon op volgens mij, maar ach ja. Nou, 48% goed Jedi. Kijk, we hebben bijna 1,5 ton. Nou, we hebben 1,5 ton. Dat is nice. Bijna 1,6 ton al. Dat is helemaal OP cool gewoon. Oké, okay, mooi zo. Continue story. Very nice. Oké. Okay. Hi Yoda. Yoda is onder in beeld zo. Oh mijn god, is dit nou een cutscene van Count Dooku? Zit nou, ik wil de aflevering afsluiten. Stuur me terug naar de Republic Gunship. Of wat zit er hun alweer te doen? Niet hij!
Oh, ik haat hem. My god. Oké, wel eindelijk in een Ahsoka dus. Oké, maar goed jongens, bedankt voor het kijken allemaal. Bedankt voor het liken en abonneren en al de good shit. Volg me ook nog even op Twitter, @ShadowGames23. En als je nog niet geabonneerd bent, doe het dan even. Like de video ook nog even voor meer Lego Star Wars. En wel, dan zie ik jullie later. Dus ja, later mensen. Oh, wacht, is de nul? Ahsoka Tano? Nee, Obi-Wan ook leuk. Maar goed, later mensen.